Hoe wie dat Justion in Huizen te Laan bij Juventus Ajax? We waren met mijn zoontje zat ik te kijken naar de tweede helft. Hij was de eerste helft niet aanwezig, maar de tweede helft hebben we samen gezien. En nou ja, ik zeg, het was een spannende pot en zeker bij de goal van De Ligt waren we beide aan het juichen. Hoe belangrijk is dit nou voor Heerenveen? Ik begreep dat Ajax goed presteert. Had dat voor hem ook impact? Nou, het zal niet zo 1, 2, 3 gelijk voor ons invloed hebben. Misschien in de toekomst als spelers verkocht zouden worden, zoals Hakim natuurlijk, die nadrukkelijk in de belangstelling staat. Als je het goed doet in de Champions League, betekent ook dat je wat meer waard bent. Hoe bijzonder is dat die jongens van Heerenveen komen en samen op dit niveau acteren? En dan haken toe Sinkgraven en Ziyech. Nou, het is wel bijzonder dat ze natuurlijk in de Champions League staan en uiteindelijk volgende keer in de halve finale. Ja, dat is niet voor iedereen weggelegd. Hoe die zit? We beginnen bij Sinkgraven. Die stond in één keer het zien Cristiano Ronaldo, net de eerste de beste succes. Nou ja, ik denk dat het lastig was voor hem om zo erin te komen. Het is natuurlijk een enorm niveau waar je terecht komt. En het is een jongen die wat wedstrijdritme mist. Nou ja, als je dan op dit niveau moet invallen, denk ik dat hij het heel goed heeft gedaan. Ik zag weer goede momenten aan de bal. En Ziyech? Ik vond Ziyech de eerste helft wat ongelukkig in zijn acties. Naarmate de wedstrijd vorderde werd hij beter en kreeg hij ook nog kansen om zijn goaltje mee te pikken. Ja, daarin kan je zien dat hij naar voren toe toch wel wat kwaliteit heeft en dat hij beslissend kan zijn. Hoe ligt het haast? Wordt Ziyech verkocht, denk je? Nou, ik denk wel dat hij verkocht gaat worden aan het eind van het seizoen. Nou ja, voor ons is het te hopen, want dan zou het eventueel weer wat centjes opleveren voor Heerenveen. Ach, komen er weer wat naar je Ziyechjes en nou ja, wat zou ik zeggen? Sinkgraven zo, want je bent uiteindelijk hoofd jeugdopleidingen. Nou, we hebben wel in elke categorie en elke leeftijdscategorie wel talenten zitten. Waarvan wij denken dat die het eerste kunnen halen. En degenen die het dichtst bij zijn op dit moment zijn een Arjan van der Heijden, Emiel Frederiksen, Rami Adjal. Ja, dat zijn jongens die nu in de onder 19 spelen, maar al regelmatig met de eerste meetrainen.